Hier in het Zuidvliet in Ljouwert zit het kantoor dat de Plantinga adviesgroep 2 jaar lang hierde van architect Gert Glas. In december vreeg Glas-directeur Paul Plantinga om de hierachterstond te betalen, maar die is onder de oplevering in april alleen maar verder oproen. En ik al die Plantinga verschillende tassessings, de hierschuld is in jullie letter nog net betalen. Glas had een mail gestuurd naar zijn relaties om die te waarschuwen van Plantinga. 3 incassobureaus had zich bij u gemeld en voor de rest dat 10 gedupeerden. Dat binnen onder andere iemand die een computer had verkocht onder hem, iets van een Repro en nog een paar bedrijven. Ik de naam net van mijn steeds, maar hij zei van wij zijn gepakt door Plantinga. De dupeerden is mij een oors aan €34.000. Plantinga presenteert hem op de lijst van het democratisch politiek keerpunt als vertegenwoordiger van ondernemers en hij jouwt financiële adviezen. Ik vind het natuurlijk schandalig. Hij is ook een soort dief. Ik vergelijk het met, ik heb een stukje bol ergens bij een bakker en ik ren voort en ik betaal je net. Dan ben ik een dief. En hij is een dief van mijn geld en van oren gedupeerd. Nou komt dit krijg op het moment dat die man een kandidaat stelt had voor de Tweede Kamer, voor de DPK. Is het net zo dat jou nou een lastercampagne begint omdat je net voor de DPK bent? Hè? Nee, Jim kwam uit het verhaal, hij is lid van de DPK. Ik weet er wel wat van. Ik ben met Paul Plantinga al een jaar bezig om geld te informeren. Ik heb begin juni de brief, ik deels uitlichting in. En achteraf natuurlijk is er wel een politiek figuur. Het is natuurlijk heel kwalijk dat iemand als een dief mij bestelt en dat hij dan in de politiek komt. Plantinga jouwt dat hij een juridisch conflict had met Glas, maar vindt het verder geen zaak voor de media, zei hij bij u op de radio. Hij had onjef te dienen van bedrieging, smaad en laster. De toonzetting en de teksten die in die mails stonden die ik kreeg daar zijn hele rare dingen in. Die zie ik hier op de radio ik net herhaalde, dus ik vind het relevant. Dat is voor de officier van justitie om dat te beoordelen. Plantinga had de zaak nog net met zijn partijleider Hero Brinkman bepraat en hij vindt het ook in behandeling om in de Kamer te werken. Als wij 21 zetels krijgen zouden, dan ga ik in de Kamer. En of dat verstandig is, ik denk het wel. Ik beziek je zo vol mogelijk voorkeurstemmen te helden. Dus die aspiraties die binden vol. Plantinga wil nou eens met zijn advocaat net meer voor uw televisiecamera reageren. Hero Brinkman weer net bereikbaar voor commentaar.